Het voormalige politiebureau van Stiens is verbouwd tot een woonzorglocatie voor mensen met geheugenproblemen. Maandag opende Haarlemma Staten officieel haar deuren. Het is een onderdeel van Zorgkompas. Daar kunnen mensen met dementie wonen zoals thuis. In een vertrouwde omgeving, dicht bij familie en vrienden. Gewoon in een woonwijk, te midden van de samenleving. In Haarlemma Staten krijgen mensen met dementie en geheugenproblemen die niet meer zelfstandig kunnen wonen, 24 uur per dag individuele aandacht, begeleiding en zorg. Haarlemma Staten beschikt over 9 appartementen die allemaal een zit-slaapkamer hebben en een eigen badkamer. Naast de eigen badkamers is er een grote centrale badkamer met aanvullende voorzieningen. Ook is er een aparte logeerkamer. De bewoners treffen elkaar in 2 gezamenlijke woonkamers. Samen koken kan in de centrale keuken. Gefeliciteerd, een politiebureau. Wat heb je ermee gedaan? We hebben het helemaal verbouwd tot een nieuw onderkomen voor mensen met geheugenproblemen. Een mooie kans, een mooie gelegenheid om een mooi gebouw, zoals je kunt zien, ziet het er nog heel erg goed uit, om dat weer te gaan hergebruiken en een hele goede maatschappelijke bestemming voor te geven. Ik heb de indruk dat er steeds meer mensen met geheugenproblemen komen, of is dat mijn leeftijd? Misschien is het je leeftijd, Wout. Nee, klopt. Er komen steeds meer mensen met geheugenproblemen. Dat heeft te maken met dat de leeftijd van mensen steeds hoger wordt. En het is een problematiek die eigenlijk eerst altijd wat weggestopt werd, maar steeds meer erkenning gaat krijgen en daardoor ook meer in beeld komt en de aantallen dus ook veel meer voor het voetlicht komen. En ja, de verwachtingen zijn toch dat er tussen nu en 20 jaar minstens een verdubbeling gaat plaatsvinden van het aantal mensen met geheugenproblemen. Hoeveel mensen kunnen hier een mooie plek vinden? Wij gaan hier 19 mensen permanent huisvesten. Die hebben een vaste plek, allemaal een eigen vaste kamer. En 1 plek hebben wij als flexibele plek. Daar kunnen mensen logeren. Dat kan zijn omdat verwanten op reis willen of weg willen. Maar het kan ook zijn omdat er een bepaalde crisis is waardoor een tijdelijke opname noodzakelijk is. Staan er meer van dit soort gebouwen op de nominatie? We zijn op dit moment bezig met de gemeente Westellingenwerf om te kijken of we daar eventueel nog iets zouden kunnen doen. Daar is ondertussen al gekeken naar een pand. En ook daar willen we gaan starten. En in het kader van de afstoting van een aantal grote intramurale partijen zijn wij ook aan het kijken of we daar eventueel weer gebouwen uit zouden kunnen halen die wij zouden kunnen herbestemmen voor deze functie. Kortom, toch booming business. Er zit veel in, ja. Maar met name de opvang voor deze doelgroep is voor ons van belang. We proberen zoveel mogelijk de huiselijkheid door te creëren, de mensen een plek te geven, zo normaal mogelijk en niet binnen de muren van een instelling ver weggestopt. Nee, midden in de maatschappij, zoals ook hier. We zitten hier op loopafstand van het winkelcentrum, zodat ze daar ook nog af en toe met begeleiding heen kunnen om boodschapjes te doen. Maar het is toch ook een prachtige vorm van werkgelegenheid in zo'n leegstaand gebouw? Absoluut. Ja, we hebben toch weer de nodige mensen nodig. We werken hier heel veel met vast personeel. Ik denk dat we toch aan zo'n 16, 17 mensen een werkplek kunnen bieden. Maar daarnaast willen wij ook heel graag mensen uitnodigen om zich als vrijwilliger aan te melden. Omdat er ook nog heel veel taken zijn die ook met vrijwilligers of mantelzorgers gedaan moeten worden. Dus bij deze de uitnodiging om zich aan te melden en mee te doen aan dit soort mooie initiatieven.